vol, maar goed. Op een bootje aan de Veenendaalkade heeft zondagmiddag 29 september een explosie plaatsgevonden. Op dat moment waren er 4 mensen aan boord. Na de ontploffing ontstond er een vlammenzee. 3 mensen raakten gewond en van het bootje is vrijwel niets meer over. Ja, dat was wel heftig. En toen kreeg ik allemaal filmpjes te zien en foto's van die boot die in de brand stond. Dus dat was wel heftig. Ik hoorde een klap. En na de klap zag ik een steek van precies daar uit de boot komen. En 2 tellen later 2 mensen van de boot afgesprongen. Oh, maar goed. En toen de boot zeg maar al in vlammen was, toen kwam er nog een man de kade op kruipen. Dus ja, ik was wel erg geschrokken eigenlijk. Zaterdagochtend 28 september heeft er een flinke brand gewoed in een loods aan de Oostkanaalweg in Ter Aar. Bij de brand raakte niemand gewond. Ook de 50 schapen die in een naastgelegen stal stonden maken het goed. De brandweer was wel 2 uur bezig met het blussen van het vuur. Het nablussen duurde zelfs een hele ochtend. De oorzaak van de brand is niet bekend. Een overleden man is donderdagavond 3 oktober uit een put gehaald in een parkeergarage aan de Vreeburglaan in Schravenzande. Volgens de familie van het 84-jarige slachtoffer was hij bij de put aan het werk toen hij een hartstilstand kreeg. Daarna is hij in de put gevallen. De hulpdiensten hebben de man nog gereanimeerd, maar de hulp mocht niet meer baten. De politie spreekt van een noodlottig ongeval. In een woning aan het Smitswater in Den Haag is dinsdag 1 oktober een man neergestoken. Het slachtoffer raakte gewond en moest naar het ziekenhuis. Kort na de steekpartij heeft de politie een verdachte aangehouden. Het gaat om een 27-jarige man uit Den Haag.